Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van der Rino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Op woensdag 16 september bij de Pasangrang hield de gezaghebber Edison Reina een toespraak over de nieuwe ontwikkelingen op het gebied van de coronavirus. Beste mensen van Bonaire, vandaag wil ik het met u over de situatie van coronavirus op Bonaire hebben. Helaas is deze situatie op Bonaire ernstiger aan het worden. Vandaag wil ik u ook informeren over de laatste ontwikkelingen en hoe wij hiermee om moeten gaan. Afgelopen weekend hebben wij de eerste doden door corona moeten betreuren. Een van de huisartsen is ook dit weekend positief getest en gisteren zijn er weer 4 nieuwe gevallen bekend geworden. Wij vrezen dat wij voor een omslagpunt staan, waarbij de situatie snel ernstiger kan worden. Wat ik vandaag vertel, is morgen misschien alweer achterhaald. Ik moet wel geven, ik maak me grote zorgen. Op Bonaire wonen veel mensen die tot de risicogroepen behoren, bij wie dit virus veel narigheid kan veroorzaken, soms met dood tot gevolg. Zo kampt meer dan 60% van de bevolking met overgewicht en zijn meer dan 20% van onze inwoners ouder dan 60 jaar. De afdeling publieke gezondheid is op dit moment druk bezig om in kaart te brengen wat de risico's rondom de nieuwe gevallen zijn. Ik volg samen met hun de ontwikkelingen op de voet, waarbij dagelijks overleg is met publieke gezondheidszorg en het RIVM, zowel in de regio als in Nederland. Zodra het nodig is, zullen we aanvullende maatregelen nemen. En ik moet zeggen, dit kan zelfs de komende dagen al zijn. Bij deze wil ik ieder nogmaals oproepen om zich te houden aan de hygiënevoorschriften en de maatregelen die in de huidige noodverordening zijn afgekondigd. Uiteraard zal ik de medewerkers van onze afdeling toezicht en handhaving en ook van politiekorps Caribisch Nederland willen inzetten en om ervoor te zorgen dat de maatregelen nog sterker worden nageleefd. Maar ik wil ook een beetje begrip voor deze diensten vragen, want natuurlijk, die kunnen niet overal tegelijk zijn. En ik verwacht van alle burgers, bedrijven en instanties dat zij zelf de verantwoordelijkheid nemen om verspreiding van het virus zoveel mogelijk tegen te gaan. Alleen als iedereen meedoet, lukt het om de schade van het virus beperkt te houden op Bonaire. Marianne Luistra-Paché, dokter van de publieke gezondheid Bonaire, antwoordt verschillende vragen van de pers. Er zijn verschillende criteria die er zijn om op te schalen in de maatregelen voor Bonaire. Die criteria die zijn we nu opnieuw aan het bekijken. We gaan een advies uitbrengen wanneer er strengere maatregelen nodig zijn. Als we zien dat de ziekenhuiszorg overbelast raakt, dat betekent dat er andere maatregelen nodig zijn. Gelukkig is het nog niet zover. Er is 1 patiënt in het ziekenhuis, is opgenomen. Gelukkig gaat het beter met hem. En hopelijk duurt het nog lang eerder meer zijn. We zien bijvoorbeeld in Curaçao dat daar het aantal infecties loopt op, maar het aantal mensen wat is opgenomen in het ziekenhuis is heel laag. In Nederland net zo. Dat is anders dan in het begin van de epidemie. Dus we hopen dat het in Bonaire ook zo is. En op het moment dat het echt dringend wordt en er zijn meer bedden nodig, dan zal zeker ook strengere maatregelen worden genomen om te voorkomen dat het ziekenhuis overbelast wordt. Ik heb een zus op Curaçao, ik heb een zus in Nederland. Die zus vanuit Nederland die kan wel bij mij komen. Oké, ik ga iets verder. Er zijn veel mensen die naar Bonaire komen om te werken. Die mensen die lopen gewoon op verschillende plekken rond, op bedrijven en zo. Waarom toch deze verschil? Er zijn veel mensen die komen om te werken. In Nederland is natuurlijk het cijfer aan het stijgen. Toen het
quarantainevrij inreizen werd gestart, toen was het cijfer in Nederland heel laag. Wat we nu zien, dat het cijfer daar stijgt. En wat we gelukkig zien, is dat het risico ook dat mensen ook echt ernstig ziek worden en in het ziekenhuis terechtkomen, dat is nog laag. Maar als het zo blijft stijgen zoals het nu, als dat verder gaat, dan zullen daar toch mogelijk andere maatregelen nodig zijn. Curaçao is toch anders, want de mensen, daar zijn we eigen mee. Mensen van Bonaire en Curaçao gaan, behalve uw zus natuurlijk uit Nederland, daar gaat u hetzelfde mee om, denk ik, als met uw zuster uit Curaçao. Maar over het algemeen zijn de manieren van omgang tussen mensen van Curaçao en Bonaire zijn anders. We geven een brasa, we zitten gezamenlijk dicht bij elkaar. Dat is moeilijk om dat te vermijden. Het is onze familie. De mensen die werken op Bonaire vanuit Curaçao, die komen vaak heen en weer. Als je zou zeggen, u kunt gaan testen, dan zouden ze dus iedere week moeten gaan testen. Dan moeten ze de test aanvragen, moeten ze thuis blijven, moeten ze getest worden, wachten op de uitslag en een hoop geld betalen. En dat zou dan iedere week moeten. Dat is toch ook niet mogelijk. Dus de enige manier om het even veilig te houden, en we hebben die veiligheid en die rust nodig om te kijken waar staat Bonaire nu. We willen niet meer besmettingen binnenhalen. We moeten nu eerst dit even rustig afwerken. Daarom is gezegd, laten we even zo kort mogelijk, maar we hopen zo kort mogelijk, toch even zeggen, mensen uit Curaçao, u mag komen, maar met quarantaine. Harold Linkels namens Bonaire Nu. Ik heb een aantal vragen over de testen. De testen die op Bonaire worden afgenomen, zijn dat ook zogenaamde PCR-testen? Dat zijn PCR-testen, ja. En dan ben ik toch benieuwd, want er wordt steeds gezegd dat het geen enkele zin heeft om mensen te testen als ze geen symptomen hebben. Waarom heeft het dan wel zin om reizigers vanuit Nederland te testen die geen symptomen hebben? Ja, dat is een contradictie, ben ik met u eens. Waar het verschil ligt is, mensen die uit een laag risicoland hebben, die hebben relatief al weinig kans dat ze het virus meenemen. Als we hun testen, als ze klachten hebben, mogen ze sowieso het vliegtuig niet in. Als we hun testen als ze nog geen klachten hebben, dan kunnen we de mensen die in de paar dagen voor ze klachten zouden krijgen, we rekenen altijd 2 dagen daarvoor is de infectieuze periode. Die 2 dagen, mochten ze in die periode zijn, dan pakken we die er nog uit. Dus dat is een eenmalig moment. Als je hier mensen hebt die nog geen klachten hebben en wel zou gaan testen, dan weet je niet in welke periode ze zitten. Ze kunnen vandaag of vorige week geïnfecteerd zijn en dan vandaag klachten krijgen of morgen of overmorgen. Als je dan zou willen weten wanneer zijn ze nou besmet, dan zou je ze eigenlijk elke dag moeten gaan testen. Dat kan niet. Dus het Nederlandse testen uit Nederland is een momentopname en dat is dus anders dan we hier doen. Dan testen bij klachten, want dan weet je, nu heeft het zin om te gaan testen. Want anders weet je niet waar je naar op zoek bent. Een ouder die is van een kind, die is net getest. Hij wacht in afwachting van zijn resultaat. Wat moet die kind doen? Moet hij nog naar school gaan of wordt hij toch in quarantaine gehouden? Een ouder die getest wordt moet thuis blijven tot hij het resultaat heeft. Zolang het persoon niet positief is, mag het kind gewoon naar school. Als blijkt dat de test positief is, dan moeten de huiscontacten thuis blijven in quarantaine. Of moeten in quarantaine en de persoon die getest is, die positief is, moet zichzelf isoleren. Maar de gezinsleden blijven dan in quarantaine en kunnen dan een tijdje niet naar school. Maar wachtend op de test is alleen degene die getest heeft, hoeft zichzelf te isoleren, niet de huisgenoten. Dus niet iedereen in die huis moet geïsoleerd worden? Nee, alleen de persoon die wordt getest. Tot blijkt, want natuurlijk, gelukkig krijgen we de lijsten met de testresultaten. En het meeste is negatief, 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 negatief. Ja, toch eentje positief, helaas. Maar de meeste is negatief, gelukkig. Dus we gaan ervan uit, voor uzelf, blijf thuis, wacht op het resultaat. Maar de mensen om u heen, die hoeven zich nog niet te isoleren. En kunnen dus gewoon naar school. Op het moment dat Sint-Eustatius het testapparaat kreeg, is daar gezegd dat het ook belangrijk was voor mensen die vanuit Sint-Eustatius zouden gaan reizen. We zien dat een aantal landen nu open gaat, bijvoorbeeld Colombia.
En die vereist ook een negatieve PCR-test. Voor zover ik weet is het nog niet mogelijk dat op Bonaire je te laten testen. Maar dat wordt wel een voorwaarde om te kunnen reizen. Om te voorkomen dat mensen vast blijven zitten op Bonaire. Of dat we allemaal dadelijk gevangen zitten op het eiland. Wordt er ook rekening gehouden of gaan er ook acties worden ondernomen. Zodat iemand die moet gaan reizen vanaf Bonaire straks getest zal kunnen worden. En mogelijk dat dat zal gaan gebeuren. Wij vinden dat dat geen taak is van publieke gezondheid. Publieke gezondheid moet zorgen voor de gezondheid van het publiek, van de bevolking. De gezondheid van de bevolking die bewaken we door te testen op het moment dat mensen klachten hebben. Zodat we zo snel mogelijk mensen die ziek zijn en die positief testen eruit halen. Ook nog reizigers te gaan testen, dat kunnen we op dit moment, dat kunnen er veel zijn. En je zit met kosten en organisatie en van alles en nog wat. Maar wij vinden dat geen taak van publieke gezondheid om dat te gaan doen. Oké, dan heb ik toch een vraag aan de gezaghebber. Vindt u dat dan niet zorgelijk dat wij als zeg maar bewoners van de eilanden dan niet kunnen reizen omdat wij niet getest kunnen worden? Dat is toch ergens raar als mensen in Nederland getest kunnen worden en andere landen getest kunnen worden, omdat dat een normale voorwaarde aan het worden is om überhaupt te kunnen reizen. En dan zou daar op Bonaire niet in worden voorzien. Zorgelijk is een groot woord. Ik denk nu dat we eerst prioriteiten gaan stellen aan mensen die echt getest moeten worden. Ik denk ook dat de bedoeling kan zijn straks als we dat apparaat hebben, wellicht dat er genoeg capaciteit is om zowel voor publieke gezondheid als niet-publieke gezondheidstesten te laten uitvoeren. Maar vooralsnog nu is dat niet mogelijk. En misschien aanvullend, meestal is het zo, als een land die voorwaarden stelt, kun je ook als je in het land aankomt, je daar alsnog laten testen. Kost een paar uur, maar dan is het klaar. Ja, maar ik zal een concreet geval zeggen. Er zitten best veel mensen vast op Bonaire, bijvoorbeeld uit Latijns-Amerika. En die landen stellen ook als voorwaarde dat maximaal 72 of minimaal 72 uur voor vertrek. Dus zeg maar hetzelfde wat wij eisen zij ook. Dus het is ergens wel logisch als er over na wordt gedacht, want anders dan los je dat probleem ook niet op. Ja. Bonaire Journaal heeft de laatste update van het openbare lichaam Bonaire over de pandemie COVID-19. Er zijn 4 nieuwe gevallen van COVID-19 ontdekt op Bonaire. Er zijn nu op 16 september 11 actieve gevallen van COVID-19. Het virus is dus op het eiland en mensen kunnen elkaar besmetten. Alle reden om nog meer voorzorgmaatregelen te nemen en jezelf te beschermen. Heb je verhoging, keelpijn of andere klachten die wijzen op COVID-19? Blijf thuis en bel 0800 0800. Houd je aan de hygiëne-instructies. Eet gezond, blijf in beweging en slaap voldoende. Zorg goed voor jezelf en de mensen om je heen. Bonaire accepteert stagiaires makkelijker vanuit Europees Nederland, maar geeft onder andere geen aandacht aan de eilandskinderen. Volgens het rapport Het Maakt Uit waar je wieg heeft gestaan, belt ombudsman Reinier van Zutphen dat er gebrek is aan goede werkervaringsplekken. Dat is dat er is een gebrek aan echte goede werkervaringsplekken, stages. We komen mensen tegen die willen graag een stage lopen, maar kunnen geen stageplek vinden. Er werd voor een deel ook gezegd, staat ook in het rapport, dat er ook wel heel veel jonge mensen uit Europees Nederland komen en hier op het eiland een stageplek vinden. Dat is natuurlijk ongelooflijk leuk en voor die jongeren heel erg belangrijk. Maar we moeten onze eigen jongeren op Bonaire en Saba en Statia niet vergeten. Ook een van de boodschappen, belangrijke boodschappen uit dit rapport. Dus zorg voor de goede opleiding, maar zorg ook voor de goede stageplaatsen. En tenslotte, het 4e punt wat wij als speerpunt in ons rapport schrijven, dat gaat over wat we dan maar noemen een buddy, een vertrouwenspersoon. Die jonge mensen zeiden ons vanmorgen, we hebben echt af en toe iemand nodig die naar ons wil luisteren, die met ons wil meedenken, waar we ons veilig bij voelen. En die ook bekend is met de problemen op de eilanden. En die niet alleen maar vanuit de systemen praat, maar vooral praat met ons, zeiden de jongeren, over wat ons aangaat en wat belangrijk is voor ons. En dat gaat dan ook onder andere over drugsgebruik, alcoholmisbruik, werkeloosheid, onvoldoende huisvesting. En hoe kom je daaruit? De vraag van de jonge mensen vanmorgen was, en dat is eigenlijk ook de vraag van de kinderombudsman en van mijzelf, hoe zetten we nou de eerste stap om die vicieuze cirkel te doorbreken? En het bijzondere is dat er eigenlijk weinig verschil is. Dus die 4 belangrijke punten die ik heb genoemd, die gelden voor alle 3 de eilanden.
En het verschilt nog wel een beetje van eiland tot eiland. Want de 2 bovenwinden, die hebben natuurlijk nog een kleinere bevolking en nog meer beperking met name in het schoolaanbod. Dus als je van Saba of van Stesia komt en je wil een echte vervolgopleiding gaan doen, op mbo-niveau of je wil vakschool gaan doen, dan is dat daar nog moeilijker dan wanneer je het op Bonaire wil doen. Dus in die zin is er wel verschil, maar wat er moet gebeuren, dat is eigenlijk wel hetzelfde. En het is vooral in de gaten krijgen wat er met die jongelui aan de hand is. Dat ze soms in uitzichtloze posities verkeren op alle 3 de eilanden. En dat ze daar niet zelfstandig uit kunnen komen. En dat ze iemand nodig hebben die ze bij de hand neemt. Vanmorgen werd er gezegd, al die jongelui hebben iemand nodig die om ze geeft. En dat is voor Saba, voor Stesia en voor Bonaire precies eender. Klachten over het openbare lichaam Bonaire en de Rijksdienst Caribisch Nederland komen steeds weer terug bij de ombudsman Reinier van Zutphen. De klachten die steeds terugkomen, dat zijn klachten over ik heb een vraag aan het OLB en ik krijg geen antwoord. Of ik heb een vraag aan de Rijksdienst Caribisch Nederland en ik krijg geen antwoord. Ik heb een e-mail gestuurd, maar ik krijg echt geen reactie. Ik heb het 3 keer gevraagd en nu nog niet. De volgende categorie is, ik krijg wel reacties, ze hebben iets beloofd, maar ze doen het niet. Dat zijn ongeveer, daar gaat het meest over. Dus als ik ga kijken in wat we de afgelopen jaren in onze overzichten, waar zijn wij vooral succesvol geweest met ons werk, dat is om er toch voor te zorgen dat er een antwoord komt. Om druk te zetten. Maar je hebt dit beloofd, waarom is het niet gebeurd? Om dat toch voor elkaar te krijgen. Dat is best wel lastig, want je moet volhouden. Dat doen we trouwens in Nederland op dezelfde manier. Dat gaat ook niet allemaal even makkelijk. Ik zeg wel eens een keer, wat er in Groningen in Nederland gebeurt, daar worden mensen ook enorm teleurgesteld. Dus het is misschien wel meer dat het bij de overheid hoort, dan dat het bij Caribisch Nederland hoort. Het speelt echt overal, want ik heb in Nederland ook mijn handen vol. Met 30.000 klachten per jaar. Dus dat is van belang. Het andere is dat we voor de 3 eilanden het wel heel ingewikkeld hebben gemaakt vaak. Met regels die dan weer net een beetje afwijken van wat er in Nederland is geregeld. Voor dingen die in Den Haag moeten worden beslist over iets wat 8000 kilometer verder aan de orde is. Dat het... en u zegt net tegen mij van, ja, je bent hier al heel vaak geweest. U weet, ik heb 5 jaar op Curaçao gewoond. Dus ik ken het vrij goed en ik snap hoe het werkt. Maar dat wil niet zeggen dat iedereen dat op die manier in de vingers heeft. Dus ik vind dat er meer aandacht moet zijn voor de manier van leven. Maar ook dat als je op Bonaire geboren bent, dat niet wil zeggen dat je daar je hele leven blijft. Wij krijgen ook veel klachten van mensen die zeggen, ja, ik heb een tijdje op Bonaire gewerkt, toen ben ik een paar jaar naar Curaçao gegaan. Ik heb nog op Aruba een tijdje gewerkt als onderwijzer. Ik ben nog een paar jaar in Nederland geweest als leraar. En nu woon ik op Saba en dan heb ik een probleem met mijn pensioen en mijn AOV. Nou, als je denkt van ja, als je in Nederland geboren bent, dan blijf je altijd in Nederland. Dat is iets heel anders dan dat je op Bonaire bent geboren of op Curaçao en dat je dan daar altijd blijft. Dus ik vind dat een van de problemen, niet zozeer bij de openbare lichamen, maar meer bij wat met het Rijk te maken heeft, dat verband houdt met de manier waarop mensen zich gedragen. Hoe ze wonen, hoe ze leven, hoe ze reizen, hoe ze zich verplaatsen. En dat is wel heel belangrijk om de oplossing te kunnen vinden voor een aantal van die problemen. In het Masterplan 2030 bevindt zich rond die tijd de ezels op Bonaire niet meer zullen bestaan. Volgens Al Katafume van Bonaire Donkey Protection League komt dit door de verkeerde informatie over de ezels op onze eiland. The documentary to me shows that the people of Bonaire have embraced their donkeys. It's part of their heritage. The community feels that they should remain, and even UNESCO says that the community feels that something either is tangible or non-tangible is part of their heritage. It is so. So that can't be changed. Okay. You meet a lot of it's meeting with the other people that they think that you have to eliminate the donkeys in 2023. What do you think about this position that they do? Well, the nature plan, from what we just found out, is by 2030 they want to eliminate the donkeys, which is unheard of.
okay, because the information that was supplied was something that was not in total. All right, the people that want them removed talk about all the reasons why they have to be removed. But there's scientists that can show you and show us that the donkeys can help the land. They're putting donkeys back in the parks in Costa Rica. Australia did a cull of donkeys. They tried to get rid of them and then realized, wait a minute, we can't do this because after they're gone, the land is going to die. So they're putting donkeys back in to try and help the land. So what I'm saying is that there's science that is left out of the decision. Matter of fact, we were left out of the decision. We asked to make the final decision. I won't mention names, but we were told, yes, they let us know. And then all of a sudden we see it's finished, and we were kind of cut out of the whole thing. Conspiracy, reason why people have their agenda to remove them and don't want to change it. But we do have science, and we do know that these donkeys are special. They're something that's part of the heritage of Bonaire. And the most important thing is that they are an economic value. They can bring tourists. We can help the whole economy of the island, but by keeping them and doing what's proper. Do you think that they have a possibility? I'm sure we have a possibility. I mean, people have power, you know, and I believe that some of the people that have made the decision made it without having all the proper information. Matter of fact, we're supposed to have a meeting with some of them this week, I hope, to try and bring forward the points that I have so they understand it all. Some people that made the decision told me, well, the donkeys are a problem because they were released in 1950 and they overpopulated, which is a dead lie. It's not a fact. Some people tell me the donkeys are inbred. Well, that's not true either. All right, these donkeys are the healthiest donkeys in the world, and we have professors that have sent notices to the government explaining that. So some people are using certain statements to justify the removal, and it's not so. So we're going to combat that. We're trying to bring the points out to the people so the people understand what's really happening, because most of them don't know. And as far as getting it changed, if, like I said, the donkeys are put back in the nature plan, there's funding from the European Nature Fund, there's funding that's coming into the nature plan that can be used. And then we, as an organization, have already started funding to handle most of what has to be done. We're going to put water in the Mundi in certain locations, move donkeys to those locations, monitor them, make sure that these donkeys are kept at an amount that's not harmful to the land, right? And if they start to overpopulate, we have major groups like Pegasus and different ones will come and help us inject the females with a formula called PCP. And that formula stops the donkeys, the females from getting pregnant for 3 years, right? And by not getting pregnant for 3 years, we keep the population in control, and we don't eliminate the special breed we have because they can always reproduce later. So our plan is a win-win for Bonaire. So somebody has to listen. Somebody has to listen. Removing them is a loss. Not only that, they're of international interest. And if they remove these donkeys from here, Bonaire's name is going to go black. And we can make it red. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Sintoniza Nos TV agora onde kubota. Download nos app, seja por the App Store of Play Store e desfrutar de nos programação e transmissão vivo completamente grátis. Há notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passa. Para o escuta de nós, conta com nós. É canal netamente boneriano. Nos TV. Tu tem sonho of mais, pero quando está com a pessoa que está trabalhando e com nós por ajudar para realizar isso aqui não, sonho te dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número.
Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Donderdag 10 september 2020 tijdens de 8e algemene vergadering van UNESCO van het verdrag van 2003 voor immateriële culturele erfgoed is Fundación Histórico de Bonaire Fujicubo officieel gecrediteerd als NGO van UNESCO. Dat is er zeker. Het is een heel monumentaal gebeuren. In de zekere zin van de conventies van UNESCO. UNESCO kent de conventie van 2003 van immaterieel erfgoed. En in die conventie heb je ruimte voor stichtingen, NGO's, die werken op het gebied van immaterieel erfgoed, om lid te worden van die netwerk van NGO's. En zo is Fujicubo erkend door hun werkzaamheden die ze hebben gedaan al deze jaren. En ook de grootte van hun bijdrage aan het behouden, beheren en ook promoveren van ons immaterieel erfgoed van Bonaire. Maar niet alleen Bonaire, maar ook de andere eilanden, Curaçao en zijn ze ook geweest, Aruba, Sint Maarten, Saba, etc. Dus wat ze hebben gedaan is van zo'n waarde dat UNESCO, de NGO's van UNESCO in de wereld, alle landen hebben gedacht, hé, dat is goed, we erkennen dat, kom bij ons. En dus zo is Fujicubo geaccrediteerd verleden week in de generale assemblee van de groep die werkt aan de conventie van 2003. Wat betekent dit voor Bonaire? Voor Bonaire betekent het dus dat de werkzaamheden van Fujicubo, want dat immaterieel erfgoed is van Bonaire, dus de werk dat Fujicubo doet, dat Bonaire komt naar voren, dat die alles wat ons immaterieel erfgoed betreft, die wordt nu wereldwijd bekend. Niet alleen op de website van UNESCO, UNESCO Internationaal en ook UNESCO Nederland. Maar ook wereldwijd worden nu contacten gelegd met de andere NGO's. En zo kunnen ze profijt trekken van expertise van elkaar. Maar ook de mogelijkheid om projecten samen in te dienen. Zodat deze dan dus uitgewerkt kunnen worden en ook gepresenteerd kunnen worden wereldwijd. Dus je kan ook financieel profijt van trekken. Want er zijn donorlanden die wel de waarde erkennen van het werk van deze NGO's. Je moet begrijpen dat deze conventie is teweeggekomen omdat de landen zeiden dat oké, we hebben een conventie van 1970 van erfgoed, maar immaterieel erfgoed is eigenlijk wat waarde geeft aan de materieel erfgoed. Alles wat men doet, alles wat men maakt, de vieringen, de uitingen, de taal die gebruikt wordt, dat is wat waarde geeft aan iets aan een monument. Wie heeft daar gewoond, wat hebben ze gedaan en zo allemaal. Dus ze zijn samengekomen en daardoor is dan ook de conventie van 2003 geboren. Nederland heeft lang geduurd voordat ze het wel hebben erkend, die conventie. Maar eenmaal dat ze het hebben gedaan, hebben ze het ook dus dan toegepast aan onze eilanden, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Dus wij vormen deel van Nederland, dus we vallen daaronder. Dus automatisch moest het ook hier geïmplementeerd worden. En onderdeel daarvan was een capaciteitsopbouwproject die 4-5 jaar heeft geduurd. Waaraan de groep waarvan ik leider ben, de UNESCO Werkgroep Bonaire, wij hebben dan deelgenomen 5 jaar lang om alles te weten te komen van die conventie 2003 en hoe het ook te implementeren hier. En daarin hebben we dan ook activiteiten gedaan met Fujicubo en hebben we gemerkt hoe waardevol het werk van Boyan Twang en van Fujicubo is. En daardoor hebben we dan ook besloten om hun te presenteren voor deze eer. Om als een NGO NGO UNESCO wereldwijd erkend te worden. Volgens Lilian de Geus is de ICH-conventie van 2003 bijzonder. In het kader daarvan is het mogelijk om UNESCO direct te benaderen om in aanmerking te komen voor accreditatie. Op die manier kan Fujicubo direct inschrijven zonder dat het via Nederland hoefde te lopen. Onder Nederland, maar dit is rechtstreeks met UNESCO, toch? Ja, het is rechtstreeks
aanvraag kon rechtstreeks naar UNESCO Parijs gaan, omdat deze conventie is heel specifiek, heel apart. En ik had al uitgelegd dat men vond dat het belangrijk was dat immaterieel erfgoed een eigen conventie had. En ze hebben ook ervoor gezorgd dat de NGO's, de mensen die de mensen vertegenwoordigen die de dingen doen, die de orale geschiedenis vertellen en zo allemaal, die het werk doen in het veld, dat zij ook een stem hadden. En die stem krijg je dan door die NGO's, bijvoorbeeld zo'n NGO's als Fuikubo. En zo heb je vele over de hele wereld. En die komen dan in die groep, die worden dan erkend, geaccrediteerd, erkende NGO's van UNESCO. Dus zodoende krijgen wij dan ook als Bonaire de eer, omdat deze mensen professioneel, ze hebben expertise en ze hebben veel werk gedaan, die het documenteren en het bewaken en bewaren van onze elementen, onze tradities en uitingen, dat zij dat ook documenteren, ze dat bewaren. Natuurlijk, om al dit te doen, is er, laten we zeggen, geld, fondsen nodig. Hoe moet Fuikubo dit doen? Nou, het is uit die netwerk waarin ze nu zitten, kunnen ze dus niet alleen expertise van de andere NGO's krijgen, maar ook de mogelijkheid om samen projecten in te dienen. En daarin krijg je dan gelden die loskomen van donorlanden, anders dan Nederland. Ja, dus je zit niet altijd bij Nederland te vragen, maar je kan, op dit niveau krijg je ook van andere landen, kan je ook projecten indienen, samen met andere landen, bij de donorlanden van UNESCO, die dan belangrijk vinden dat bepaalde projecten doorgaan die je hebt ingediend. Dus zodoende is de platform, de mogelijkheid om gelden te ontvangen, groter geworden, maar onder bepaalde voorwaarden. Wel is het zo dat het werk dat Fuikubo lokaal doet, dat moet blijven doorgaan. En we weten dat Boy-Antoine heeft geld nodig om meer te doen. We moeten niet alleen alles documenteren, maar die moet bewaard worden. Je hebt een grote capaciteit aan, hoe zeg je dat, bewaarplek hebben in de cloud en zo allemaal. Omdat alles, zodat je dat niet verliest. En dat telkens en telkens heb je meer nodig. En het kost tegenwoordig ook geld om alles te documenteren. Cameraman, werkzaamheden en transcriptions, vertalingen. En het werk zelf. De mensen die werken, die moeten ook betaald krijgen. Dus het wordt meer en meer, als je meer en meer doet, kost het wat meer. En dus Fuikubo's werk is heel belangrijk. En ook het bewaren ervan, van de documentatie. Dus het is belangrijk dat ze meer geld krijgen van de overheid, lokale overheid en de Nederlandse overheid, om het werk te blijven doen die ze al doen. Bonaire Journaal heeft het volgende politiebericht van 15 september 2020. Op dinsdag 15 september kreeg de politiecentrale omstreeks 10 uur melding dat er brand was in een woning aan de Kaya Corona. Er was 1 persoon in de woning die met de ambulance naar het ziekenhuis werd gebracht voor medische behandeling. De brandweer bluste de brand en voerde de nodige veiligheidscontroles uit. Oorzaak van de brand is nog niet bekend. De zaak wordt onderzocht.
Het Nederlandse marineschip ZRMS Groningen heeft voor de tweede keer in korte tijd een drugstransport onderschept. Daarbij onderschepte het schip weer een grote lading van 465 kilogram cocaïne. Dat was voor de Groningen de tweede drugsvangst in 3 dagen. Is dat gebeurd? Jazeker, we zijn de Majesteits Groningen, dat is het stationsschip van Defensie in het Caribisch gebied. Op zee actief, die onder andere vaart voor antidrugsoperaties. We hebben natuurlijk een heel systeem van sensoren waar wij kunnen zien dat verdachte operaties plaatsvinden. En als dat zo is, dan gaan we daar achteraan. Dat is in dit geval ook gebeurd. Het vliegtuig van de kustwacht heeft de GoFast, het snelle motorbootje met de drugs aan boord, die heeft hij gezien. En vervolgens heeft de Groningen, ons schip, de achtervolging ingezet. En dat is succesvol verlopen. We hebben het bootje staande kunnen houden en de personen kunnen aanhouden en de drugs in beslag kunnen nemen. En vervolgens wordt dat dan weer overgedragen aan de Amerikanen die dat verder afhandelen. Er is in de laatste tijd een hele goede samenwerking tussen de marine en de kustwacht. Kun je me vertellen van die samenwerking? Ja, dat klopt. Die samenwerking die is heel goed. We werken sowieso veel samen, we trainen samen. En in dit geval heeft de kustwacht een aantal materieel waarmee zij veel sneller ook de verdachte objecten kunnen waarnemen. Dus de kustwacht heeft een bepaald vliegtuig, de Dash, waarmee ze allemaal sensoren aan boord hebben om de zogeheten GoFast te zien. Dat is in dit geval ook gebeurd en de kustwacht geeft dat dan ook direct door aan Defensie. Ja, zo zie je dat die samenwerking in de praktijk ontzettend gestroomlijnd verloopt. Ja, en dat de Groningen dan vervolgens het kan afmaken door het bootje staande te houden. Dat is hartstikke mooi. En wat gebeurt daarna? Wat is de procedure nadat jullie die boot hebben betrapt met die 400 kilo's? Nou, de procedure is als volgt. Nederland heeft zelf geen rechtsmacht om personen die worden verdacht van drugsmokkel om die staande te houden. Dat is een heel juridisch verhaal. De Amerikanen hebben die jurisdictie hebben die wel. Dus we hebben ook een Amerikaans team met juristen aan boord. En zij kunnen dan wel opdracht geven tot staande houding. Dus die Amerikaanse juristen die geven die opdracht. En dan vervolgens gaan wij met onze snelle motorboten, de Frisks, zetten we de achtervolging in. Geven we opdracht om te stoppen. En dat is in dit geval ook gebeurd. En dan komt het bootje stil te liggen. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende keer.